Welkom, tweeling. Dit is de derde kwartaal van uh, de jaar 2022. Oké, dus tweeling, de eerste maand van deze tweede kwartaal is dat some sort of offer dat een ram heb aan jullie gegeven voor some sort of a new start. Je komt achter waarom had je dit gekregen. Mensen nou recognize dat een ram had some sort of a documentation en informatie aan een Leo gegeven. Geen nieuw start voor een Leo in een corporation institution. Heel veel van jullie kan nou recognize some sort of a on the speel current. Heel veel van jullie krijgt some sort of a offer in de maand van juli, maar in de middel van de maand je gaat recognize dat deze nieuwe start is niet gebaseerd op honest, eerlijkheid en oprechtheid. Oké? Je staat stevig in je schoenen, je hebt heel veel om te doen, je probeert alles om af te maken in de eerste maand van deze kwartaal en probeer op de workfloor alles onder controle te krijgen. Als we kijken de tweede maand in deze kwartaal, logens en deceptiveness, mensen nou krijgen inzicht dat een Leo heeft some sort of a documentatie dat is niet van ze. In de middel van de maand geheim is nou boven water gekomen over een Leo en some sort of a documentatie van een house of a corporation institution of some sort of a contractual overeenkomst. En mensen recognize that this is double, that this is iets van iemand anders. Oké, dus mensen nou krijgen inzicht dat een Leo had heel veel geheim en een Leo heeft documentatie dat een Leo heeft gekregen is van een ram of een Leo gegeven contractual overeenkomst van iemand, huis of zaken. En mensen gaan nou recognize dat een Leo leeft een leven van geheim. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen en de geheim van de Leo is nou boven water gekomen. Heel veel van jullie is niet verrast hierover. Heel veel van jullie is nou recognized dat deze Leo en de geheim dat deze Leo had gehouden. Dus het kan een situatie dat je bent getrouwd met een Leo en je recognize dat niks wat deze Leo had gezegd was waar. En dat deze Leo had aan jou vals documentatie en informatie had gegeven of vals data en informatie gegeven. Oké? Jullie tweeling komen in groot problemen. Some sort of karma problematic situatie. Jullie Leo is nou in heel veel jullie tweeling is nou in heel veel problemen, omdat jullie tweeling gaat nou recognize dat je vrouw of jullie tweeling vrouw is nou in heel veel problemen gekomen. Een situatie komt boven water waar sommige van jullie tweeling gaat nou recognize dat je vrouw of je vriendin is gepakt bij is opgepakt of zo. Oké, there is a situatie with some sort of a oneerlijk spelletje. Heel veel van jullie tweeling en je vrouw kunnen gaan scheiden. En deze vrouw creëert heel veel problemen voor jou, maar deze vrouw wil meer geld. Of ik ken een situatie met u en je kinderen, je kinderen, moeder en dat soort van situatie. Some sort of a oneerlijkheid dat je bent terechtgekomen in. Dus tweeling mensen in de maand van september en daar komt zo'n oneerlijk spelletje en het heeft mee te maken, especially in de maand of Augustus is wanneer jullie tweelingvrouw gaat nou recognize dat en informatie klopt niet. Als je staat en je recognize de geheim, some sort of a geheim en emotional. Heel veel van jullie kan misschien gaat door scheiden. En met deze scheiding heeft iets mee te maken met een huis. En je gaat nou recognize de unfavorable van wat surrounds this house. En heel veel van jullie tweelingen recognize dat waarom ben ik hier in de eerste plaats ingetrapt, weet je.
Just as you recognize, someone van jullie tweeling gaat recognize that some sort of an offer that je had gekregen, is het gebaseerd op eerlijkheid? Is het rechtvaardig? Dat soort van situatie. Heel veel van jullie tweeling, some sort of a vriendschap wordt direct, direct beëindigd. Omdat communicatie tussen u en een vrienden en een kennis wordt beëindigd. Gewoon opeens. Het is zoiets als iemand gewoon plotseling uit je leven is weggelopen. En als we bekijken de foundatie in deze 3 maanden, we zien een burdensome situatie. En de burdensome situatie is dat a boodschap person, a corporation institution, mensen nou krijgen inzicht en recognize de connectie met deze person en een leer person. En de rector of of een overheid instelling gaat nou recognize dat een boodschap person was degene who gaf a leer person some sort of a data en informatie. En dit komt op. Dus het is zoiets als a boodschap person help jullie tweeling or is connect met jullie tweeling. En deze person in een corporation institution gaf jullie tweeling documentatie en informatie ook aan leer. En mensen nou recognize that it is a copy. De documentatie en informatie die jullie hebben gekregen is een kopie van iemand anders. En dat jullie twee gedragen iemand anders en hebben een kopie en informatie van iemand anders. Dus this is a situatie dat problematic situatie could be documentatie en informatie op de workfloor. Jullie tweeling hebben access iemand anders pasje. Jullie tweeling hebben access iemand anders data en informatie. En mensen gaan nou recognize dat jullie tweeling was hier achter dat soort van situatie komt best wel op. So it is a tight line tweeling dat jullie moeten op voorzichtig, omdat heel veel van jullie tweeling vrouw kunnen data en informatie of mannen kunnen data en informatie hebben access. Mannen gaat best wel problematische situatie hebben als je hebt scheiden, als je hebt iets met je kinderen, moeder, je gaat scheiden, je gaat uit het huis. En dat soort van situatie komt op waar onverwacht plotseling dat iets is tot een eind gekomen. Dus wees heel voorzichtig tweeling in de maand van juli, augustus en september. Vanwege dat wat je teken en dat soort van situatie kan gewoon opeens plotseling beëindigen. Dus hier moet je voorzichtig met wat je doet, oké? En heel veel van jullie vrouwen vriendschap en zo kan direct beëindigen vanwege doordat jullie gaat achterkomen dat vrienden en kennis is niet goed bezig en daar kom je in some sort of a problematic situatie. Dus een heleboel geheim op de workfloors, geheim thuis, geheim met vrienden en kennis kom je echt achter in deze 3 maanden. Deze 3 maanden hebben de situatie waar geheim dat mensen had gehouden tegen u of u was connected met mensen dat je weet niet dat wat deze mensen was aan het doen komt even boven water. Mensen, ik zal tweelingvrouw waarschuwen over some sort of emotional problematic situatie dat gaat opkomen. Heel veel van jullie weeskal tweeling gaat problemen, emotional problemen met een weeskal. Als je bent in een relatie met een weeskal, dat komt op. Problematic situatie waar jullie zit jezelf te beschermen van some sort of a legalities, problematic situatie, omdat communicatie komt, dat de eind tot some sort of a vriendschap is hier voor jullie tweeling. Namaste, tot volgende keer.